Torben. Ja, ja. Hele lelijke auto's. Ik heb een idee. Kom, ik heb een idee. Pak je pistool erbij. We gaan 1-1 een gevecht doen met de pistolen. En degene die verliest krijgt de goedkoopste auto. En degene die wint krijgt de duurste auto. En dan gaan we racen. Ready? 3, 2, 1. Gosh, dit kan niet. Kan niet. Oh, dit is zo naar. Torben en ik gaan namelijk tegen elkaar racen met deze auto's. En de verliezer, die moet zijn auto verkopen. En aangezien ik de slechte auto heb, ga ik dat waarschijnlijk zijn. Oké, Torben, ik moet de goedkope auto kopen. Succes, ik zie je over een half uur. Dit meen je niet. Ga. Ik haat dit spel. Oké, ik ga heel snel wegrijden van Torben. Weet je wat? Ik ga hier even achter schuilen. Ik moet dus de goedkoopste auto gaan kopen. En dan ga ik 100% die race verliezen. En dan mag ik een hele dure auto, want ik ga natuurlijk wel volledig pimpen, weer gaan verkopen voor heel veel verlies. Oké, eens even kijken. Wat hebben we hier? 2 deuren, denk ik. En dan sorteer bij prijzen. Gratis is heel goedkoop, maar nee. Oké, deze is 11.000. Deze is 9.000. Die is nog goedkoper. Ja, jongens. Ik denk dat het duidelijk is. Ik ga deze auto kopen. Natuurlijk wel in de kleur rood. En de auto is geleverd, jongens. En dit is zo'n lelijke auto. Dit is echt niet normaal. En het leuke is, ik heb ook geen idee wat voor auto Torben heeft gekocht. Dus we gaan straks zien wat ik had kunnen kopen en wat dus op dit moment de duurste auto van GTA 5 is. Eerst moet ik ervoor zorgen dat ik deze in ieder geval zo snel mogelijk pimp. Want misschien maakt Torben wel een fout en win ik gewoon en kan ik gewoon deze hele mooie auto houden. Ook al zou ik het niet heel erg vinden als ik deze mag verkopen. Maar hey, we gaan het vanzelf zien. Misschien wordt hij wel gewoon hartstikke dik. We zijn bij Los Santos Customs. Ik hoop zo dat ik dit ding zo lijp kan tunen. Oké, wat hebben we hier allemaal? Armor, sowieso volledig erop. Ook al is het zonde, want waarschijnlijk ga ik hem toch weer moeten verkopen. En dan de... Dit is letterlijk het enige wat ik kan doen voor bumpers. Rot op. Hier kan ik echt... Hey, dit is toch lelijk? En dan dit. Gewoon een of ander streepje eronder. Nou, geweldig. En dan de motor. Natuurlijk gooien we de beste motor erop. En dan de uitlaten. De duurste, waarom niet? En dan de grill. Wat is dit? Oeh. Hmm. Ik vind deze op zich wel vet. Alleen, laten we eerlijk zijn. Ze zijn allemaal gewoon best wel lelijk. Maar ik ga voor deze. Oké, en dan de hoorn. Ja, ik ga voor de clownhoorn. Oké, en dan de lampen. Boeit niet. En dan layout, natuurlijk alles. En dan de kleur. Ik weet het niet. Ik denk dat ik toch wel voor rood ga. En verder heb ik nog helemaal niks gevonden wat leuk is wat ik in deze auto kan doen. Oeh, de nummerbordjes zijn op zich wel leuk. Ik ga sowieso voor rood. En dan de respray. Alsjeblieft zeg maar dat dit vet is. Oké, wat kan ik allemaal doen? Nee. Ik kan geen livery doen. Dit is zo saai. Wat ik wel kan doen is gewoon deze auto... Oh, ja. Ja, ik ga hem gewoon volledig goud maken, of niet? Ik denk dat dat wel vet is. Ja, ik ga hem goud maken. Dan lijkt hij op zijn minst nog een beetje duurder. En wat hebben we hier? Eens even kijken. Oh, wordt hij op zich wel iets mooier van. Weet je, zolang hij duur lijkt, vind ik het ook helemaal goed. En wat hebben we hier? De skirts. Het is ook weer gewoon heel erg lelijk. Maar ik ga het toch kopen, want boeien. En dan de spoiler. Zijn dit letterlijk de enige 2 spoilers die ik erop kan gooien? Dit meen je niet. Wat is dit voor lelijk ding ook? Kijk dan. Die eerste of de tweede? Ik weet niet. Ik denk toch dat ik de eerste vetter vind, omdat die tweede vastzit aan de auto. Oké, jongens. Ik ga gewoon voor deze. Ik denk dat dit mooier is. En dan de suspension gooien we erop. Transmission pleuren we erop. Turbo gooien we er natuurlijk op. En dan de wielen. Ja, dit gaat wat worden. Ik moet vette wielen hebben. Nou, deze kan ik allemaal niet betalen. Wat hebben we nog meer? Oeh, er zitten wel mooie tussen. Ik weet niet wat het is, maar ik vind deze op zich wel vet. Nee, of niet? Ja. Deze zijn vet. Deze zijn vet. Aan de andere kant, ik kan er ook gewoon van die hele gekke dingen opzetten. Dat is ook wel leuk om te doen. Hier, kijk. Hier hebben we van die tunerwielen. Welke ga ik... Wat boeit het ook? Dat zit ik moeilijk te doen. We pleuren gewoon even een... wat hebben we hier? Een gouden kleur of zo op. En dan vind ik het helemaal prima. Dus even kijken. Dit past er wel bij. Dit... Weet je wat? Ik ga gewoon dit doen. Ik ga gewoon echt een tantoe lelijke auto maken. Hier. Dit gooien we erbij. Tire smoke. Die doen we... Weet je, we gaan gewoon oranje doen. Waarom niet? En ik ga de respray ga ik ook anders doen. Ik ga echt gewoon een hele lelijke auto maken. Oké, dit doen we groen. En dan de tweede doen we... Eens even kijken. Gewoon even een lelijke kleur. Weet je, en dan vind ik het ook allemaal niet meer zo erg als ik hem daadwerkelijk straks moet gaan verwijderen, weet je wel. Want dan is het toch gewoon al een lelijke auto. Kijk, ja, we gooien dit gewoon even erop. Oh mijn god, dit is zo lelijk. En dan een crew emblem. Ik heb nog niet echt een crew emblem. Laat trouwens even in de reacties weten of jullie willen dat ik een crew ga aanmaken. Dan kunnen we gewoon samen racen doen.
doen en zo. Lijkt mij wel lachen om te doen. En de ramen doen we zwart. Ja, ja, dit is het. Dit is de auto waarmee ik de race ga winnen. Ik voel het. Kijk dan wat een bak, jongen. Wow, yo. Dit heeft mij oprecht, denk ik, meer dan 1 miljoen gekost in GTA. Dat is echt de lelijkste auto die ik ooit heb gezien. Oké, ik ga terug naar het strand rijden. En dan ben ik heel erg benieuwd wat Torben heeft kunnen maken van zijn auto. Torben! Hallo! Oi, oi, oi! Wat een mooie auto heb jij, zeg! Dankjewel. Jij hebt ook wel echt een prachtig bakkie. Ja, is mooi, Holy hè? Shit, vooral dat crew emblem. Ja, maar wat dacht je van mijn velgen? God! Oh, wat damn, dacht we zijn wat matchy! Wat dacht je van mijn velgen? Oi, wat vind je van de kleurencombinatie? Hé? Weet hij je? Is mooi, hè? Hij is mooi, luister, hè? Het is zo gruwelijk lelijk. Ja? Kijk, mijn tijdens ook. Nee, het is wel echt heel lelijk, maar toch vind ik het wat hebben. Ja, mooi, hè? Want je hebt dan nog jouw rode trui die erbij past. Ja, ja, ja. Hij is helemaal matchy. Ik heb mijn macht op mijn auto staan. Jouw macht? mijn macht. En waarom de kleur roze? Omdat ik dacht, vandaag is de dag waarbij iedereen van elkaar houdt. Nee. Hey. En kijk mijn velgen. Wat vind je van mijn velgen dan? Eerlijk, die zijn ook een keertje wat anders. Ja, heb je mijn kontje gezien? Ja, ik moet zeggen, ik vind je velgen wel heel erg mooi. Heb je mijn kontje gezien? Oh. Kijk. Het lijkt wel alsof je al kapot en bloot. Ik heb geen onderbroek aan. Nou, oké. Maar we gaan racen, Torben. Oh ja. En ja. Ik zou mijn gedag zeggen tegen je auto, want ik ga dit winnen. Wat heb jij? Je hebt sowieso zo'n bom op je auto gezet of zo. Nee, ik heb helemaal niks. Oké, en waar gaan we naartoe racen dan? Eens eventjes kijken. Wie als eerste... Ik ga restarten, ja? Yes. Ja, is goed. Ready! 3, 2, 1! Hey! Oké, Torben, wie als eerste is, hè? Oh mijn god. Dit gaat zo fout! Dit gaat zo fout! Oh my god. Je kan ook zelf bepalen hoe je erheen gaat, hè? Ja, ja, ja. Kan ik hier doorheen? Je gaat sowieso geen auto pakken, of wel? Nee. Nee, je moet... Je hebt sowieso een helikopter staan of zo. Nee, tuurlijk niet. Je moet toch racen met deze auto? Oh, alleen, ja, ik had gewoon een hoop. Als jij gewoon per ongeluk ergens tegenaan rijdt of zo, dan kan ik het nog wel winnen. Maar jij bent zo snel. Ik heb snelle war... Nee, ik ben gecrashed. Meen je niet? Waarom hoor ik allemaal bommen? I don't know. Je hebt geen bommen neergegooid, hè? Nee. Oh mijn god, ik crash echt zo hard. Oké, beter. Als jij nu gewoon politie achter je aan hebt, dan kan ik dit nog winnen. Oh, Torben, ik kom in de buurt. Nee, ik kom in nee. de... Maar dit kan toch niet? Hoe kan ik dan nog de race winnen? Je moet bij mij instappen, bro. Maar dan is het toch geen race meer, jongen? Wat ben jij voor vieze... Vieze valspeler? Torben, dit is geen race! Dat was nog een proximity. Dit is niet het idee van deze race, Torben. Nu ga je het toch sowieso winnen? Maar jij zei dat we een GTA-race doen, dus dan doe ik dat als een GTA-race. Nee, niet op deze manier. Oh mijn god, ouwe. Ik heb wel heel veel politie nu, Jesse. Ja, je bent niet eens meer aan het racen. Het interesseert je... Jongens, ik denk dat we de race niet eens meer hoeven te eindigen. Ik denk dat het allemaal al wel duidelijk is. Torben denkt gewoon, ik ga gewoon lekker Jesse de hele tijd killen. Die race boeit niet meer. Nou, komt hij weer. Leuk! Jongen. Vloog jij ook zo ver? Ja, ik vloog ook zo ver. Oké, Torben, ik denk dat het duidelijk is. Ik ga die lelijke bak wel van mij verkopen. Ja, want dit is echt kansloos. Dat vind ik een goed idee. Let op, krijg ik nog een snijpkog. Klaar. Doei!